Het referendum wordt tegelijk gehouden met de gemeenteraadsverkiezingen op 21 maart Takemier. Maar inwoners van fjouwer Frieske Werindelingsgemeenten gaan op een oor moment naar de stembus. Zo wordt er in het nieuwe Ljouwt, Zuidwest-Friesland en Waardhoeken hoe 2 weken al stemt. In Dongerediel, Verwedderadiel en Kalmelaan hebben ze in november 2018 gemeenteraadsverkiezings. Al die gemeenten moeten voor het referendum in maart extra stembureaus optuigen en dat kost het geld. Zo gaat het nou eenmaal met herindeling. Dan moet je verkiezingen eerder houden. Dat gaat natuurlijk sowieso door. Dus iedereen moet 22 november komen. En mag nog een keer komen op 13 maart. Het gaat extra geld kosten. Maar democratie is in dit geval het wel waard. Kronen wil eerst uitrekenen wat de extra kosten binnen. Daarna wil hij op tafel met het ministerie van Inlandse Zaken om te bepraten wat voor die extra kosten opdraait. Voor de gemeentes die gewoon op 21 maart stemmen voor de nijerie is het referendum die die net een soort extra moeite. Zij hebben het relatief makkelijk, want ze hebben natuurlijk al stembussen, ze hebben al stembureaus. Dus zij moeten gewoon 2 biljetten doen. Een biljet voor de gemeenteraad en een biljet voor het referendum. Dus daar komen natuurlijk wel extra problemen, maar dat is niet zo groot. Het referendum, hoe de Sanneem sleepwet, gaat over een nieuwe wet waarin veiligheidsdiensten extra mogelijkheden krijgen. Dat soort ten koste gaan kunnen van de privacy van mensen.